Goedenavond en van harte welkom bij FC Rijnmond. Een dag na die glorieuze overwinning van Feyenoord tegen Dynamo Tbilisi. Daar gaan we natuurlijk uitgebreid over napraten. Net als over de wedstrijden die dit weekend gespeeld worden. Daar gaan we uitgebreid op vooruitblikken. En dat doen we met de heren aan tafel. Ruud van Os, Dennis van Eersel en iemand die echt heel veel verstand heeft van voetbal. Jan Eversen. Oh, wij niet. We hebben ook iemand uitgenodigd die echt heel veel verstand heeft van voetbal. Jan Eversen, fijn dat je er bent. Je bent normaal gesproken heel kritisch op Feyenoord. Heb je wel genoten gisteren van die wedstrijd? Ja hoor, ik heb gisteravond heb ik ongeveer een half wedstrijd, want ik moest zelf naar de training. En ik heb er vandaag weer helemaal opnieuw gekeken. Nou, dat doe je niet zoveel, hè, dat de laatste jaren bij Feyenoord. Maar ik heb gisteren genoten en vandaag ook, hè, in de herhaling, van hoe Feyenoord speelde. En wat was dan het hoogtepunt voor jou? Nou, ik vond de eerste goal vond ik echt geweldig. Dat is een goal die, ja, dan krijg je die, zeggen ze in Amsterdam of in Hilversum, zeggen dat is een typische Ajax goal. Nou, dit was een typische Feyenoord goal. Ze laten ook zien dat ze ook goed kunnen combineren en schitterende goals kunnen maken. Ja, dan vraag ik aan jou, Dennis. Is het lek boven bij Feyenoord? Nou, dat moeten we nog even afwachten. Hè, want volgens mij de meest gehoorde quote ook van veel Feyenoord supporters vandaag is: één zwaluw maakt nog geen zomer. Maar dat dit weer wat hoop biedt na een heel teleurstellende voorbereiding en een slecht resultaat tegen Sparta, dat mag duidelijk zijn. Ja, Ruud, het was ook een beetje de week van Sparta, veel nieuws. Dervi Soglu is verkocht voor 3 miljoen aan Brentford. Maar hij blijft nog wel tot januari. Is dat de ideale deal voor Sparta? Standbeeldje van Henk van Steen. Als je dit er kan uitonderhandelen, dus je pakt 3 miljoen euro en B, je mag nog een half jaar over die speler beschikken. Dat is een briljante deal, dus geweldig. Hoe heeft Sparta dat voor elkaar kunnen krijgen? Nou ja, blijkbaar is Henk van Steen een hele goede technische onderhandelaar namens Sparta. Met andere clubs doet hij gewoon hartstikke goed. De selectie die hij heeft neergezet is gewoon goed. Dit doet hij goed, dus de pluimen voor Van Steen. We praten straks ook uitgebreid over Sparta, over Excelsior en natuurlijk FC Dordrecht dat ook weer gaat beginnen aan het nieuwe seizoen. Eerst gaan we nog even terug kijken, die prachtige beelden van gisteren. Feyenoord tegen Dynamo Tbilisi. Dit is een heel, heel, heel belangrijk potje voor Feyenoord. We weten hoe mooi het kan zijn. Feyenoord hopelijk vanavond dan met ruime cijfers langs Dynamo Tbilisi. Importante por la victoria y por mi primer gol en ese gran club. Een van de spelers die net al geel kreeg van Tbilisi, die zou een tweede gele kunnen krijgen. Ja, dat krijgt hij. Die Shuaia kan daardoor inrukken. Dan komt die bal van Feyenoord. Burger! Na die 2-0 zie je het vertrouwen groeien bij ons en dan zie je dat je dit soort dingen ook wel nodig hebt als speler. Hens, maar ja, de scheidsrechter ziet dit niet, die bal gaat terecht. Ja, Hens, penalty. Kan je klagen, maar zelfs hier op de perstribune zien we het, penalty. En hij gaat erin, onder die doelman door. 3-0, van een wilde voor Feyenoord. Mooie actie van Larsson, mooie actie. 4-0 van Feyenoord. Het is Luciano Narsing die hem van heel dichtbij binnen tikt. Wat een prachtige voorbereiding van Samba Sam is dit. 4-0. Feyenoord eindelijk weer eens op weg naar die groepsfase van Europa. Y también gracias a la confianza del entrenador estoy haciendo un excelente torneo. Als je ziet waar we vanavond in staat zijn en waar het team toe in staat is, denk ik dat het er goed uitziet. En ja, dat is de norm die we als Feyenoord moeten hebben. Ja, prachtige beelden van gisteren van Feyenoord tegen Dynamo Tbilisi. Jan, dit is genieten, hè? Als je dit weer terugziet. Nou ja, als jij 4-0 wint van Dynamo Tbilisi. Kijk, het is niet meer het Dynamo wat van jaren geleden. Hè, met de Kyprian die hadden. Dat hadden ze echt een hele goede ploeg, een topploeg. Ja. Maar het is nog steeds een grote naam. En 4-0 in Europees verband. Ja, er staat wel een uitslag. En die gaat wel door Europa heen. Ja, maar ik hoor ook wel eens. Ja, het was een beetje het FC Den Bosch van Europa, heb ik mensen horen zeggen. Ja, ik weet niet. Het is natuurlijk fantastisch voor het vertrouwen voor Feyenoord. Feyenoord heeft een magere voorbereiding gehad. Hij heeft het niet goed gedaan tegen Sparta. Dan kan je dit heel goed gebruiken. Ik vond de sfeer in de Kuip geweldig. Maar we moeten niet overdrijven. Dit was wel een beetje Feyenoord aas weer houden. Dit, sorry. Nou ja, dat zullen we nog die zien. Nummer 2, die rechtsback die aanvoerde. Was dat zijn eerste wedstrijd?
Nou, de respect, dat is de captain zelfs. Ja, het was geen sterke ploeg, hè. Daar zijn we allemaal over eens. Maar het is wel een ploeg die in de competitie kampioen wordt. Ja. Hè, die Europees. Ja, maar wat voor competitie? Ik ken de Georgische niet. Ik heb zitten kijken. Ik ga toch eens kijken. Wat is dat? Er doen maar 12 ploegen mee, geloof ik. Dat is een korte competitie, net als in Finland. En daar stond ik had nog nooit van die andere ploegen. En volgens mij hebben ze een soort supercup gespeeld. En er stond een ploeg bij, ook uit Tbilisi. Maar die deed nog ineens mee in de competitie. Lokomotief. Ja, de Lokomotief doet wel mee in de competitie. Dat is werd gewonnen met 6-0. Ik heb hem niet kunnen vinden in die stand. Maar ik had nog nooit van die andere ploegen gehoord. Nou, als je niet ziet, de Nederlandse teams vallen bij borstjes om. Tegen teams uit Kazachstan. Ja. Of ja, en om dan een 4-0 op een Georgië. Ik vond ze niet. Nee, begrijp me niet verkeerd. Fantastisch. Feyenoord zit in de volgende ronde. De volgende wedstrijd is een formaliteit, die return. Maar toch, het gejuich om de klasse van Feyenoord, die wil ik wel wat temperen. Ja. Sinisterra, we zagen hem zojuist in beeld. Een man met hele witte tanden, viel mij op. Wilde je zeggen? Ja, dat wilde ik heel graag even zeggen. Ja. Compliment aan de tandarts van Sinisterra. Heeft Van Bronckhorst zijn kwaliteit over het hoofd gezien, Jan? Want vorig jaar kwam hij nauwelijks aan spelen toe. En nu laat hij toch wel wat zien. Kan moeilijk zeggen. Hij koos meestal voor Larsson en Berghuis. Mm-hmm. Die hebben wat meer ervaring in de Nederlandse competitie. Hij kwam net nieuw. Dan mocht hij af en toe mee en meedoen. Maar hij viel die nooit echt heel gelukkig in. Maar hij heeft ook nooit echt een kans gehad. Ja. En nu krijgt hij toch, omdat noodgedwongen eigenlijk. Hij speelde in de voorbereiding ook niet altijd. Nou, dan gaan ze iets anders. Want Vent in de spits, dat blijkt dat het toch niet goed genoeg is. Dat laten we heel simpel. Hè, dat er komt wat kwaliteit. Ja, ik denk dat we daar allemaal wel een beetje over eens zijn. Ja, dat is ook helemaal geen schande. Want vanuit de jeugd in één keer zo naar... vanuit dat gekke tweede elftal wat drie keer in een jaar speelt bij Feyenoord. En dan ineens naar het eerste. Dat is een stap. Nou, die is te groot op dit moment. Uh-huh. Nou, dan moet je gaan zoeken naar iets anders. En ik denk dat ze dan uitstekende... de keuze hebben gemaakt met Berghuis. Want wat zag je vaak van Berghuis? Ook in de voorbereiding zat hij een beetje aan die zijkant. Wordt er niet altijd aangespeeld. Hij werd door Sint-Just bijna altijd overlopen. Of bijna ondersteboven gelopen. Die kwam zo vaak op de meest gekke momenten. Dat was net rechtsbuiten. Uh-huh. En dan ging hij een beetje naar binnen. Maar nu loopt hij overal. Want die ene bal die hij gaf... staat niet echt in de spits, hè? Nee, hij haalt ze zelfs bij de centrale verdediging op. Dat is misschien wat overdreven. Maar als hij op het middenveld... Hij kan wel een paas geven. Want die kans van Koksu... Mm-hmm. Hè? Nou, dat was natuurlijk een wereldbal die hij gaf. En dat heeft hij wel. Die klasse heeft hij. Ja, ik was gisteren aan het analyseren met Elson. Die zei wel van, jeetje, hij zakt wel heel erg terug. Ja, en hij houdt meer van kaatsen. Dus wil hij wel in de spits. Dat is, Je hebt het ook met Tadić, hè, bij Ajax. Hè? Dat is Dolberg die niet goed speelde. Die uitvoerend was. Je had Huntelaar die niet echt fit was om te beginnen. En toen ging hij Tadić daar neerzetten. Mm. Hè? En dan... Hij moest ook natuurlijk op een gegeven moment, die was ook gepast. Neres speelde ook niet. Ja, die konden ze 40 miljoen van. Die speelde niet. Dus die moesten spelen Europees. Nou, en toen heeft hij dat Tadić neergezet. Aanspeelpunt, goede techniek, kan een paas geven. Is fysiek sterker dan Berghuis, mm-hmm. Dat wel. Meer een aanspeelpunt. Maar het zijn wel een beetje dezelfde type spelers. Hè? Twee linkspoten, goede paas, goed inzicht. Ik vond het een verademing gisteren. Dennis, zou Van Wolfswinkel een versterking zijn voor dit Feyenoord? Nou ja, kijk, Feyenoord zit nu eigenlijk zonder spits. Dus dan is het zeker een versterking. Alles valt of staat, wat mij betreft, bij een speler die al 30 is. Waar geen restwaarde meer in zit bij het transferbedrag wat Feyenoord dan moet neerleggen. Zit dat tussen de 1 en 2 miljoen? Dan kun je dat best voor over hebben. Maar ik heb ook mensen gesproken die zeggen, nee, Basel wil rond de 6 miljoen. Dan heb ik zoiets van, nou, moet je dat dan wel doen? Ja. En de vraag is ook een beetje of het allemaal doorgaat, omdat Basel heeft net een spits verkocht. Andere aanvaller verkocht, klopt. Ja. Voor 8 miljoen pond geloof ik aan West Ham United. Ja, dan even het middenveld. Daar is ook nog wel het een en ander over te zeggen, nou, denk ik. Ja, nou kijk, in die voorbereiding is er veel over gegaan. Over die kwetsbaarheid van Feyenoord in de omschakeling. En Feyenoord stond op het middenveld best aanvallend. Dat was nu anders, met meer body, hè, met Ver en Tapia. En ik denk dat dat ook een van de dingen was die echt een rol heeft gespeeld in hoe Feyenoord gisteren voor de dag kwam. Ook omdat Pottegien en Van der Heijden erachter niet de snelste. Die zijn er ook meer bij gebaat met hoe het middenveld dan nu stond. Uh-huh. Ik vind dat wel iets wat Feyenoord denk ik niet alleen Europees moet uitproberen. Maar dit kan ook gewoon in de Eredivisie werken. Ja, er is een traag middenveld natuurlijk. Met Ver en met Tapia.
Ja, maar als je dan die andere mensen met snelheid het werk laat doen met de creativiteit en je bouwt hiermee iets meer defensieve zekerheid op je middenveld in, denk ik dat dat wel verstandig kan zijn. Hij is in ieder geval een middenvelder die mocht vertrekken, Renato Tapia. En hij hield moedig stand, want hij is nog steeds, ook al wilde Sjaak Troost hem heel graag weg hebben. There's been a lot of saying, but I'm only focused on football, on what the team needs. What the team wants from me and what the trainers say to me, that's it actually. Yeah, but still, the words were pretty clear from Sjaak Troost about you and games that were being played. How was that period for you? I was a little bit tough, but at the end we make an agreement to a little bit not saying more to the media and basically focus on what I have to do, you know. I'm always a guy who is like a team player, you know. I don't like to be involved in those kind of things, and I try to leave it that way. And yeah, I can. There's nothing that I have to say about it, you know. I'm only focused on what the team needs, and if I am welcome here, yeah, that's good. Ja, Ruud, een beetje een fuck you naar de beleidsmakers lijkt wel van Feyenoord, hè? Om het maar even populair te zeggen. Hoe er nu omgegaan wordt met Renato Tapia. Precies, niet door hem, want nee. Hij doet gewoon zijn ding. Maar gisteren na de wedstrijd, hè, de spelers stonden op een rijtje. Berghuis duwde naar voren. Te bedanken. En Berghuis duwde nadrukkelijk Tapia naar voren. Van jongen, pak even je applaus. En dat was wel een soort van middelvingertje naar Sjaak Troost. En Leroy Fer daarna ook nog in een interview aangevende van ik heb heel veel aan hem gehad, hij is de ideale middenvelder om mee te spelen. Ja. Maar daar is niks mis mee hoor, dat in de kleedkamer men elkaar vasthoudt en elkaar ondersteunt. Ik denk dat alleen maar goed is. En als dan Sjaak Troost daar een middelvingertje voor krijgt en het team gaat daardoor beter spelen, dan moet dat dan maar hoor, vind ik. Ik vind dat niet zo'n probleem. Hoe zie jij dat, Jan? Ja, ik vond een beetje een domme opmerking van Sjaak. Kijk, jongen krijgt een contract. En dan moet je niet proberen het geforceerd hem weg te brengen. Dat gaat niet lukken, want dan maakt hij zich gewoon zijn contract, die transfer vrij. Mm-hmm. Snap je wat ik bedoel? Die jongen heeft eigenlijk nooit echt meer dan 5-6 wedstrijden een kans gehad. Hè? Hij werd gelijk al veroordeeld tot in het begin. Maar dat had ook een reden natuurlijk ook. Nou, ik vond hem nooit echt fit ogen. Ik vond hem wat zwaar, wat log bewegen. Maar je hebt toch ook een medische staf, je hebt toch ook een trainerstaf, zorg dat hij fit is. Want hoe kan zo'n jongen 50 interland spelen bij Peru, speelt de finale van de Copa America, kan bij Feyenoord niet mee. Ja, even dat klopt niet, hè? Vaak bij Feyenoord op een andere plek dan dat hij dan in dat nationale team. Ja, nou ja, hadden ze misschien bij Feyenoord de plek kunnen geven waar hij graag wil spelen. Hij kan ook in het centrum spelen. Hij was af en toe nog een beetje laconiek ook, hè? Dat hoorde hij ik. Hij heeft typische Tapia-momenten. Weet je wel, gisteren zal ik weer een bal buitenkant schoen geven. Ja. Ik zie hem een bal, zeg maar een vrije schop, wil hij snel nemen. Terwijl hij even rust. En die schiet hij over de zijlijn. Maar al die spelers bij Feyenoord hebben wel dat soort momenten, hoor. Want er loopt niemand bij die elke bal goed geeft. Ja. Maar ik vind het wel een speler die kan je gebruiken als je speelt zoals nu. Ja. Je speelt met een blok van vier. He, dat, met Bottekin en Van der Heijden en dan Tapia en Fer. Mm-hmm. En dat is een fysiek sterk blok. Daar komt er ook niet zoveel mee door. En ik zag die andere wedstrijd in de voorbereiding. Tegen die vriendschap. Daar konden ze aan alle kanten konden ze gaan lopen. Wat Ruud net zegt. Het is geen snel middenveld wat ze hebben. Die twee controleurs. Ik zag Fer een keer weggelopen worden. Oog niet nog fit, moet ik eerlijk zeggen. Het was de laatste 20 minuten zat hij daar doorheen. He, maar als hij zo speelt. Met zeg maar 6 man achterin. En 4 in het centrum, een blok. Ja, oké, dan heb je wel meer controle over de wedstrijd. Ja, en als we kijken naar de verdediging van Feyenoord, dan zien we Jeremiah Sint-Juste is ook verkocht. Ineens, 9 miljoen euro. Mainz, dat zagen we vorig jaar volgens mij met Boetius. Hè, dat hij ook voor een flink bedrag een transfer maakte naar die club. Er is ineens weer geld te besteden. 2 transfers zijn afgerond. Johnston en Karsdorp. We beginnen met George Johnston. Komt over van Liverpool. Wat weten we van hem, Dennis? Hij is een Schots jeugdinternational ook. Hij is linksbenig. Dus eigenlijk voor die plek waar Jan van der Heijden staat, zou hij dan beoogd gaan spelen. Want centrumverdediger ook. Ja, voor de rest is er nog niet al te veel bekend over hem. Is dat het einde van het tijdperk van Jan-Arie van der Heijden, denk je? Nou ja, dat is al een beetje aangekondigd natuurlijk. Hè. Daarom heeft hij zelf ook gezegd van ik wil het liefste weg bij Feyenoord. Maar nu is de situatie zo dat hij vooralsnog in ieder geval moet blijven. Maar dit is wel, als die Johnston gaat doorbreken, het voorschot daarop, ja. Ik begreep dat bij Liverpool dat Sepp van der Berg op zijn positie gaat spelen in Jong Liverpool. Klopt, van Zwolle de Jong. Ja. Ja. Met het rode haar, weet je wel. Zo. Die Jaap Stam over het hoofd heeft gezien. Nou, Jaap zet hem op de bank. Ja, dat bedoel ik. Ja, okay. Ik denk dat hij daar wel een reden voor heeft.
Nou, hij zal dat niet zomaar gedaan hebben. Nee, toch? Daarvoor. Wij vinden, ik denk dat hij op dat moment andere spelers had die beter waren. Trainers zetten nooit goede spelers op de bank. Nooit. Die willen altijd winnen. Nou, er is één speler die is weer teruggekomen. Een verloren zoon. Daar gaan we het straks over hebben. Waarom al die spelers bij Feyenoord weer terugkeren. En dat is er één die vorig jaar in Italië speelde. Alhoewel, hij mist wel wedstrijdritme. Ik heb natuurlijk 2 jaar weinig gevoetbald. Nou, dat is geen big news. Iedereen weet dat van mij. Alhoewel er in de media vaak werd geroepen dat ik geblesseerd ben geweest. Soms was dat niet zo. Dat is jammer. Ik voel me nu fit. Vandaag heb ik een goede training gehad. Ik ben klaar om te knallen. Ik was verrast dat Feyenoord jou terughaalde. Want mijn informatie was dat Roma je absoluut niet wilde laten verhuren. Uiteindelijk alleen maar verkopen. Uiteindelijk is het toch rondgekomen. Wat is er uiteindelijk om de elfde uren gebeurd? Er zijn je hebt bepaalde directeuren bij Roma. De een was het er mee eens, de andere niet. En uiteindelijk zijn hun rondgekomen en bij mij, ik wou hier eigenlijk voor 12 uur, wou ik eigenlijk al gaan tekenen, want dan kon ik ingeschreven worden voor deze 2 wedstrijden. En uiteindelijk is dat niet gelukt en gisteren teken ik pas om 6 uur hier in de Kuip. Dus het heeft wat tijd gekost, maar uiteindelijk ben ik er ook uitgekomen met Feyenoord, met Roma. Ik heb veel moeten inleveren, maar ik zie het als investeren in mezelf. Ik wil me gewoon weer laten zien aan iedereen hier in Nederland of in Italië en ik ben klaar om te knallen. Kijk, dat zijn woorden die we graag horen in Rotterdam. Klaar om te knallen. Mooi jasje had je aan, hè, trouwens. Ja, ik zag hem gisteren al op die tribune zitten met de jas. Ik denk, die gaat die goochel in de rust of zo. Weet je. Dat zal wel van versatie zijn of zo, weet je. Ik heb daar geen verstand van. Nee, maakt niet uit. Dat is een generatiekloofje, zullen we maar zeggen. Hey, klaar om te knallen. In hoeverre maakt Rick Karsdorp dit Feyenoord sterker, Ruud? Nou, als hij fit is, denk ik dat het een toegevoegde waarde is. De vraag is alleen, als je zo vaak geblesseerd bent geweest, want hij bagatelliseert dat een beetje. Dat begrijp ik ook wel, hoor. Ja. Maar, en je hebt zo lang niet gespeeld. Ik denk dat het dodelijk is voor een jonge speler om heel lang niet te spelen. Dus ik ben echt benieuwd hoe hij ervoor staat. Zullen we heel even kijken naar de blessures die hij heeft gehad? We hebben het hier in beeld, van 2015 tot 2019. Ja, liefst 12 keer geblesseerd geraakt in die periode. Allemaal verschillende klachten ook. Jan, als je dit ziet, wat denk je dan? Nou ja, dat die dokter van hem niet zonder werk is geweest. Dat, dit zijn wel veel blessures in een korte periode. Ja. Maar dat is ook een type speler. Hij gaat zo... Ik heb hem wel eens zien spelen, was hij helemaal naar de Filistijn in een wedstrijd. Ja. Hij gaat helemaal voluit. Er zit geen rem op. En dan gaan dat soort dingen wel gebeuren. Ja. Hoe zou jij dat temperen bij hem? Ik sprak hem vanmorgen even en hij zegt ook, het is eigenlijk begonnen, al het blessureleed, in dat kampioensjaar van Feyenoord, in die laatste reeks. Uh-huh. Toen wilde hij daar zo graag bij zijn. Hij wilde zo graag kampioen met Feyenoord worden. Dat hij uiteindelijk gewoon een paar keer met injecties heeft gespeeld voor die knieklachten waar hij last van had. Om maar die kampioenswedstrijd op Woudestein bijvoorbeeld te halen. Dus hij gaat over halen. Zijn grenzen. Nou ja, en daarna stapte hij bij Roma binnen en begon hij al gelijk met, ja, je moet onder het mes. Ja. En ja, dat is eigenlijk... Ja, dat is een cyclus waar je dan bijna niet meer uitkomt. Ik weet de wedstrijden nog, bij Feyenoord in dat jaar, dat kan ze kampioen werden, want dat vergeet je natuurlijk niet. Dat ging niet mee over 40, 50 meter. En dan liep hij terug, dan kon hij eigenlijk niet meer. En dan zat hij 30 seconden na, liep hij weer. En ik denk, nou, die valt eigenlijk dood neer, weet je wel. Dat is echt... En dan ga je wel een keer geblesseerd raken. Hey, maar wat mooi is voor Feyenoord, wat ik wel heel bijzonder vind. Jordi Klaasie, Leroy Fer, Robin van Persie, Dirk Kuyt. Ze willen allemaal graag terugkomen bij hun geliefde Feyenoord. Wat zegt dat over de club, Ruud? Ja, dat ze een onderdak bieden voor spelers die elders niet meer aan de bak komen. Zo zou je het ook kunnen zien natuurlijk, hè? Je kan het positief en negatief benaderen. Het is mooi dat ze terugkomen. Ik vraag me altijd af of Feyenoord er wel voor moet willen kiezen om al die spelers terug te halen. Want het is niet altijd een succes. Maar ja, dat kan je van Kuyt natuurlijk niet zeggen. Dat was wel een succes. Dus het is een beetje een twee kanten verhaal. Persie ook. Het is een beetje een twee kanten verhaal. En ik zit daar ook wel wat dubbel in. Ik vind van Feyenoord het niet altijd moet doen. Nee, dus ligt eraan, Ruud. Kijk, Kuyt als top. Ja. Die komt terug, 2 jaar, 1 keer kampioen. En die trok de ploeg mee. Van Persie, top. En die heeft ook gewoon heel goed gepresteerd. Dat kunnen we wel zeggen. Maar als het geen absolute top is, dan moet je inderdaad afvragen. Ja. Wil je wel? Want Klaasie was een flop. Ja, Bakal, Ver moet ze nog wel bewaren. Weet je, dus je weet niet of dat goed uit gaat pakken. Hè? Dus absolute top is overal goed. We hebben hier een echte trainer aan tafel. Ik wilde toch even aan je vragen. Wat vind jij op dit moment van de speelwijze van Jaap Stam? Kan je daar al iets over zeggen? Nou, ik vond ze in de voorbereiding heb ik best wel eens leuke dingen aardig voetballen. Weet je wel, zo de uitslagen waren die had, maar ze wilden wel voetballen. Er zat wel een idee achter. Veel druk zetten, hè? Ja, nou, daar ben ik wel een voorstander van, hoor. Mm-hmm. Want door alleen maar achterover te zakken, word je alleen in Portugal kampioen. Weet je, daar kan je, zoals Porto al jarenlang,
maar in Nederland niet. En dat vind ik wel, dat kan ik waarderen. Hij wil voetballen. Ik denk dat hij wel geschrokken is een beetje van het niveau. Eerlijk gezegd, ik heb niet met hem gesproken, ik ga het niet op zijn stoel zitten, maar ik ken hem wel een beetje. Maar ik denk dat hij geschrokken is van het positiespel, van de uitvoering, van druk zetten. Want het was, als je in het verleden jaar naar Feyenoord zat te kijken, kon je er geen touw aan vastknopen wat ze nou wilden als ze de bal hadden, maar ook niet als ze de bal niet hadden. Ja. Weet je wel, wie gaat nou druk zetten? Waar gaan ze druk zetten? Ja, iedereen deed het. Het veld werd zo lang. Ja. En nu zie je wel iets meer idee erachter. En zoals gisteravond, dan grijpt hij in. Mm-hmm. Spits wisselen, we gaan zo spelen, dit, daar. En dan zie je toch zijn hand. En dat pakt gewoon goed uit. Dus hij kan wel een wedstrijd lezen. Nou ja, dat is iets wat we van Bronckhorst altijd verweten. Dat niet gebeurde. Dat van Bronckhorst de wedstrijd liet. Ja, dat pakte wel eens goed uit, pakte ook wel eens verkeerd uit. En trainers die een wedstrijd kunnen kantelen, dat zijn vaak de grote mannen. Kijk maar naar Ronald Koeman. En dat heb je bij Stam inderdaad ook. Ik wil nog één ding van jou weten, Ruud. En dat is Robert Eenhoorn. Jij liet de naam veelvuldig vallen in verband met de positie van algemeen directeur bij Feyenoord. Jij zei, er is geen andere geschikte kandidaat. Wat is de stand van zaken op dit moment? Ja, maar noem maar een ander. Er is geen andere geschikte kandidaat. Even los kandidaat. Ik weet dat er gesproken is. Maar Eenhoorn is niet gek. Sterker nog, Eenhoorn is een zeer intelligente man. Dat is ook de reden waarom ze hem bij Feyenoord als directeur willen hebben. Mm-hmm. Die stapt nooit zomaar in het avontuur bij Feyenoord. En ja, kijk, directeur worden bij een club, dan ga je afwegen. Hè, sportief, financieel, hoe staan ze ervoor? Maar bij Feyenoord, the elephant in the room, het stadion. Dat komt er ook nog even bij. Ja, als Eenhoorn komt, zal hij binnen een paar maanden een besluit moeten nemen over, met niet alleen hij, maar daar zal hij wel mede verantwoordelijk voor zijn. Van wat gaan ze doen? He, gaan ze door met het stadionplan? Dat is wel een dingetje. Ja, als je niet echt goed in de materie zit zoals hij, want hij komt van buiten, om je heel snel eigen te moeten maken. Ik denk dat dat best wel een soort van struikelblok zou kunnen zijn om in Feyenoord te stappen. We gaan het straks nog uitgebreid hebben over Feyenoord, over de wedstrijd die eraan komt tegen Heerenveen. We gaan het ook hebben over de andere clubs uit de regio, Dordrecht, Sparta en Excelsior. Maar we kijken eerst even naar de week die achter ons ligt. Ken je die mop van die Peruviaan die wegging uit de Kuip? Ik moet gewoon meewerken aan een transfer. Maar ik laat me echt niet zo makkelijk in de maling nemen. Pik ik echt niet. Hij ging niet! Wie wel ging was Jeremiah St. Juste. Hij bedankte de fans op Twitter. En ik hoop dat jullie mijn keuze respecteren, begrijpen. Het gaat jullie goed en ik hoop dat jullie het mooi gaan doen in de toekomst. Zijn vervanger is Rick Karsdorp. Zijn Roma-avontuur is een inktzwarte bladzijde in zijn carrière op zijn lichaam. Ja, ik denk dat je dat wel gisteren aan mijn interview al, die ik hier in de Kuip heb gedaan, dat je dat wel kon zien. En de inkt was nog nat, zo viel uit Karsdorps woorden op te tekenen. En gisteren teken ik pas om 6 uur hier in de Kuip, dus het heeft wat tijd gekost. Met de komst van Karsdorp en ook George Johnston lijkt de rol van Sven van Beek voorlopig uitgespeeld. Wat staat hij nou te doen? Zijn eventuele opvolger was gisteren in ieder geval bij Dynamo Tbilisi te zien. Dan komt die bal van Feyenoord, Burger! Ja! Gelijk de 2-0! Davide Komori. Hij speelt niet voor Feyenoord, maar hij scoort wel voor Feyenoord. Uiteindelijk kwam het nog allemaal goed. Feyenoord veroverde Europa met een weergeloze 4-0 overwinning op de Georgische grootmacht. En vooraf was iedereen ook al zo positief gestemd. Dus laten we maar hopen dat er een ommekeer is, maar ik ben bang dat dat nog even duurt. Ja, laat dat voorspellen maar een ander over. Dus jij riep 4-0, hoe kom je tot zo positieve cijfers? Ja, je moet altijd je vertrouwen in je clubje blijven houden, toch? Of aan Van Os junior, voorafgaand aan de Stadsderby. Hoe wordt het vandaag? 2-2. 2-2, dus jij bent toch nog wel positief, maar dat is volgens mij om je vader te pleasen. Ja, toch? Of denk je echt dat het zo wordt? Ja. Natuurlijk was het ook echt zo. Sparta verspeelde 2 dure punten in de Kuip. Maar naast 2 punten raakte Sparta nog wat kwijt. Ja, we hadden een bepaald bedrag in ons hoofd. Ja, en die hebben ze eigenlijk meer betaald dan wij al begroot. Halil Dervişoğlu. Besiktas en Galatasaray melden zich. Zelf droomde hij van Trabzonspor. Met fan bedoel ik ook gewoon echt van, weet je, ook echt elke wedstrijd kijken daar, et cetera. Dus het is gewoon net alsof iemand anders in ons team, weet je, echt een heel groot fan is van bijvoorbeeld Bayern München. En dan van daar een bod komt, weet je. Maar het werd dus Brentford. Als bijkomstigheid natuurlijk veel belangrijker. Dat hebben we afgedwongen in de overeenkomst dat hij tot 1 januari hier bij Sparta blijft. Nog 17 competitiewedstrijden kan Sparta genieten van Dervişoğlu. Of zoals Willem zou zeggen... Met die Turk. Te beginnen vanavond op een uitverkocht kasteel. Ouderwets op vrijdagavond. Ja, ik vind de vrijdagavond vind ik niet erg, moet ik zeggen. Ik vind vrijdagavond, zaterdagavond wel de lekkerste wedstrijdjes, moet ik zeggen. Wat is het verschil?
Ja, eigenlijk niet zoveel. Maar ja, het is donker, 's avonds. Juist, lekker. Fijne avond. En toen werd het ineens hartstikke donker, maar we zijn er nog hoor, maak je geen zorgen. Ja, Tim Koremans, we zagen hem zojuist. Die is onomstreden nu onder de lat, of niet? Dat dacht ik wel. Ja. Nou, eind mei de Graafschap uit. Bevallen van zijn vrouw 's ochtends en 's avonds. Hij is bevallen. Hij is mij wel bevallen. bevallen van zijn vrouw. Zijn vrouw is bevallen en 's avonds staat hij een wereldpartij te keepen. Ja. Ja, en dan doet hij het zo goed in de voorbereiding met als ultieme bekroning de wedstrijd in de Kuip, want daar was hij echt geweldig. Ja, Jan, heeft Sparta jou verrast? Vooral tegen Feyenoord misschien wel? Ja, ik moet eerlijk zeggen wel ja. Want ik had verwacht, nou, Feyenoord moet daar overheen lopen in de Kuip. Hè? In de Kuip zeker. Maar ik vond Sparta een hele goede indruk maken. Hoe komt dat nou, dat Sparta ineens zo goed voor de dag komt? Hadden we dit verwacht? Nou, zo verrast was een week geleden ging het er nog over natuurlijk. Hè, over de kwetsbaarheden van Feyenoord. En dat Sparta, heb je in de voorbereiding kunnen zien, wel de wapens heeft, de snelheid heeft om daarvan te profiteren. Dat kwam wel uit. En dan zo'n transfer. Halil Dervişoğlu, we zagen hem ook in de week. Voor 3 miljoen naar Brentford. Ja, dat is een ideale deal, dat zei je al. Gaat hij daar slagen? Daar ben ik wel benieuwd naar. Nou ja, weet je, het is de nummer 11 van Championship de afgelopen seizoen. Hè. We gaan binnenkort in een nieuw stadion spelen. Ja. Dat is een club in beweging. En de Championship moet je niet onderschatten. Hè. Je denkt, dat is niet het hoogste niveau, dus het zal wel meevallen. Nou, dan heb ik nieuws voor je. De Championship, ze lopen je ballen eraf. Dus, en hij is een talent. Voor de Championship. Hij is een talent. Hij kan goed voetballen. Ik vraag me af of hij de ultieme wil heeft om een topsporter te zijn. Want het is geen gemakkelijke jongen die heel veel op talent kan. Maar op talent alleen red je het zeker niet in de Championship. Nee dat snap ik inderdaad. Het is, ja, Veldwijk, die zei vorige week nog in de uitzending van ja, 50-50 dat ik vertrek bij Sparta. Nee. Die gaat Sparta nu niet meer laten gaan, denk ik, Jan. Wat denk jij? Nou ja, dan ben je 2 spitsen kwijt. Ja, daarom. Dat is wel erg veel. Dan mag die Dervişoğlu mag nog een half jaar spelen. Ja, maar ja, dan ben je hem daar toch kwijt in de winterstop. Ja, die zullen ze wel houden. Ja. Nou, ik denk dat de kans dat Veldwijk weggaat nog steeds aanwezig is. En dat daarom Sparta juist Dervişoğlu wil behouden. Want stel dat je nu een lekker bod voor Veldwijk krijgt. Je zou wel gek zijn als je niet zou pakken. Dan heb je met de Agge en Dervişoğlu verloop het komende half jaar toch nog gewoon 2 spitsen hoor. Sparta speelt vanavond tegen VVV. Een record aantal seizoenkaarten is verkocht. Namelijk 8000. Ja, hoe verklaar je die enorme Sparta-hype, Ruud? Dat wil ik van jou weten. Jan, het is toch ongelooflijk. In de jaren 90 was nog de laatste gouden periode voor Sparta. Met de gebroeders De Nooijer halverwege. Ja. Bekerfinale, het linkerrijtje eredivisie, zaten er 3000 mensen op kasteel. Ja. En Sparta is door een dal gegaan van hier tot Tokio, speelt vaker in de eerste divisie dan in de eredivisie de laatste jaren. En dan zit het iedere week uitverkocht. Nou was het kasteel in die tijd, kijk, kasteel was wel gezellig, maar met die grote schiertribune was het natuurlijk vreselijk natuurlijk. Maar dat is, ja, het groot beste voorbeeld is Ajax. Ajax in de gouden jaren zaten 15.000 mensen te kijken. Met wonnen ze 3 keer de Europa Cup. Alleen met de Europa Cup wedstrijden zat vol het Olympia Stadion. Maar bij in de meer kwamen 15.000 mensen. Ja, ze hebben zo verlangd naar de Eredivisie weer. Dus iedereen dat is het, wil nu getuigen. Dat gaat het ook. Ze willen erbij horen. Ja, dat is eerder gebeurd. En ze hebben een goed gevoel. Nu, ja. Het gevoel. Ik vind is dat het wel goed staat hoor. Ja. Ik heb ze tegen Feyenoord. Er stond wel een goede organisatie. Weet je? Je ziet er wel de hand van Vrees. Dat vind ik knap. En de kale Pierlo. Smeets. De kale Pierlo. Nou, ja, dat is mooi. Weet je wat het is? Die jongen blijkt goed te kunnen voetballen. Komt van Topos. Lijkt ineens iedereen te verrassen in de Eredivisie. Maar ik vond wel dat Feyenoord daar te langmoedig op reageerde. Als je ziet dat iemand zo de lakens loopt uit te delen op het middenveld, dan denk ik, dan maak je toch een aanpassing in. Hij kreeg ook wel echt de tijd en de gelegenheid om dat te doen. Kutsu was in geen veld of wegen te bekennen. En hij maar strooien met steekpaasjes. Vanavond dus Sparta tegen VVV te horen op Radio Rijnmond vanaf 7 uur. Met onze verslaggever Sinclair Bisschop. Ik sprak vandaag trouwens over de eerste divisie gesproken. Hebben we FC Dordrecht natuurlijk. Met Hans de Zeeuw. En dat is de algemeen directeur van Dordrecht voor de duidelijkheid. Die is ervan overtuigd. Nou ja, die heeft als doel dat Dordrecht in het linkerrijtje moet komen. Dat zijn twee verschillende dingen. Ja, die nou zegt. Dat is echt een grote ambitie die ze hebben. Linkerrijtje. Dat is nog een derde keer. Maar ja, dat is nog een derde. Ik was even bang dat je ging zeggen dat ze kampioen gingen. Nee, de formele doelstelling is linkerrijtje. Haalbaar voor FC Dordrecht? Ja, als je ambitie hebt, vind ik dat nou niet een hele grote ambitie om in het linkerrijtje te eindigen. Nee. Nee, is dat een beetje slappe hap? Nee, ja, dat moet je gaan zeggen, joh, wij willen voor het kampioenschap. Weet je, dan zeg ik, nou, dan heb je ambitie. Maar hij zei ook nog, als die 11e wordt, dan zijn we ook niet ontevreden, hoor. Dus het is eigenlijk, maar hij zwakt het een beetje af. Ja. Dan gaat hij in het seizoen zeggen, dan worden ze 14e. Nou, we zijn ook tevreden, weet je wel. Ja. Nou, ja, dus we gaan even kijken naar het kaartje met de vertrokken en aangekochte spelers. En in dit geval ook gehuurde spelers, want ze hebben een fantastische spits gehuurd van Sporting Portugal.
En ja. Dat is Marquez. En dat is schijnt toch wel een van de smaakmakers te zijn. Maar je ziet het, hè? 12 spelers gehaald, 16 vertrokken. Ruud, dat is... Andersom. Of andersom. Maar dan heb je dus een heel nieuw team. Ja, maar dit is toch FC Dordrecht ieder jaar? Dat is toch ieder jaar zo? Er gaan er heel veel weg. Ik kan me nog een tijd herinneren, het was ene Jan Eversen daar trainer. Was het toch niet anders? Nee, er gaan er altijd... Het is de duiventil van het betaalde voetbal. Dat is FC Dordrecht. Ruud, wij hadden in de voorbereiding 8 spelers toen begon. Ja. En 3 weken daarna had je er 18. En dan kwam er nog eens een keer één. Dan ging er weer één weg. Ja. Dan kwam er één. Ja, dat is... Dat is nu wel anders bij Dordrecht. Ze hadden die selectie veel eerder compleet. Ja, dat is wel prettig. Ja. Ook echt wel goede dingen gezien. Er is nog een duiventil in de eerste divisie. Dat is Excelsior. Daar is een beetje hetzelfde aan de hand. Dan weet ik niet of het goed zegt, maar volgens mij zijn er 10 gehaald en 13 vertrokken. Even laten wel zien. Wel goed ingekocht hoor, Excelsior. Goede spelers gehaald voor in de eerste divisie. Nou ja, als je Verhaar, Rijvloed, Zwarts die het over laten zien, dat zijn gewoon spelers die er in één keer gelijk staan. Een fiche achterin in de eerste divisie. Ja. Ik vind dat ze zich echt goed versterkt hebben om toch bovenin mee te doen. Want daar had ik vlak na de degradatie, had ik daar echt wel mijn twijfels over. Van gaat Excelsior gelijk daar een rol kunnen spelen? Ik vind dat ze qua selectie het goed gedaan hebben. Ik sprak vandaag Ricardo Moniz. Hij heeft de hele zomer doorgetraind trouwens. Dus echt, hij is helemaal fit. Of zijn selectie ook fit is, dat weet ik niet. Dan krijg je punten voor een fitte trainer. Nou ja, hij zegt, ik vind het wel belangrijk om fit te zijn. Gaat hij weer voetballen? Nou, dat lijkt het soms wel op, ja. Het is echt iemand die zelf ook door het vuur gaat. En soms nog harder traint misschien wel dan zijn selectie. Maar het mooie is, je ziet inderdaad dat er goede spelers gehaald zijn. En, heel duidelijke doelstelling, wij willen gewoon promoveren. Niets meer, niets minder. Ja, je speelde verleden jaar nog in de divisie. En je bent eigenlijk een beetje lullig gedegradeerd. Terwijl je jarenlang Eredivisie speelde. Ik vind dat je die ambitie wel moet hebben om weer terug te komen. Zeker omdat de nummer 1 en 2 nu rechtstreeks promoveren. Ja. Dus je hoeft niet kampioen te worden. En wat Dennis zegt, ze hebben aardige spelers gehad. Uh-huh. Voor eerste divisie begrippen gewoon goede spelers. Maar het contrast is groot. Hè? Het contrast is groot. Want je hebt dan Excelsior Ajax of Excelsior Feyenoord. En morgenavond heb je Excelsior Jong FC Utrecht. Ja. Is er een slechter affiche te bedenken? Nee toch? Het is allemaal te volgen bij RTV Rijnmond uiteraard. Maandag meer Excelsior. We gaan het ook hebben over Feyenoord uiteraard dan weer. Dan is de waterpolo coach bij de dames van Weleer, die goud gewonnen heeft, te gast. Robin van Galen in FC Rijnmond. En vanavond kun je luisteren natuurlijk naar Radio Rijnmond. En je kunt kaarten winnen voor Excelsior als je tenminste inschakelt op Facebook. Frank Stout die zit klaar met een camera om na te praten met ons in de verlenging in de kleedkamer. En ik wil jou ontzettend bedanken. We nemen afscheid met Samba Sam. Een mooie actie in die wedstrijd tegen Dynamo Tbilisi. Geniet ervan en ik spreek je maandag weer. Sam Larsson, mooie actie van Larsson, mooie actie. 4-0 van Feyenoord. Het is Luciano Narsing die hem van heel dichtbij binnentikt. Wat een prachtige voorbereiding van Samba Sam is dit.